In Biet reizig je ik viskend door Friesland. Ik tref bekende Friezen om te jaren te visken en weer om te gaan naar haar Frieske roots. Deze week ben ik op paard bij verskeschreeuwer Meindert Talma. Hij neemt dus mee naar het Zeruste Veen van zijn jeugd. We gaan bij een kerkendel. Toen hadden de mensen een drumstel en dan gingen ze voortdurend bij het circuit uit. En hebben Biet onder de Veenste veert. Biet! Ja, daar zit er in hoor. Oh Sarah, here we go again. Ik ben onderwijs naar Zeruste Veen voor een treffen met Meindert Talma. Schreeuwer, theatermaker, maar met name jonger en verskeschreeuwer. We gaan afsprutsen midden in Zeruste Veen onder de Veenste Tour. Like I always do. Ah, die Meindert. Hey Tamme, Goedemorgen. goedemorgen. We zijn in Zeruste Veen. Ja, Plak was het opgegroeid best. net hikken, want ik ben in Opperdoes geboren in Noord-Holland. Mijn zei die hier zijn eerste baantjes onderwezen en is met hem hier een geweldige heimwee in Friesland. Die worden waarom. Snap ik. En de koers heet, die kon toen solliciteren in Dokkum en in Soesterveen. En toen was het Soesterveen. Wij winnen we krijgen. Ja, we hebben alles over voor onze Veenste Tour. Dat is de bekende slogan hier in Veen. Daar gingen we vroeger altijd, als we dan een uitwedstrijd hier van het Korkenboy, dan moesten die altijd hier verzamelen. Zien de flamingo's en Boetenpost onder de Veenste Tour. Dus, ja, van echt een herkenningspunt. Let's build a home by Seneca Creek and raise ourselves a family. We rieden naar de Veenste Veert onder een ronde van het dorp. Het perfecte plak om een angeltje te smieten. Ja, in het water is dit vanzelfs een heel lekker hapje. No? Dit komt dan krijg boven de warmte hing je. Bij mij uw sfeerskachtkleer en gaan we om naar de jeugd van Meindert in zijn Zeruste Veen. Die lietse Meindert, hè, die Ja. hier in het Veen omrond. Wat doe je dat voor jonkje? Ik ben eerst wel een wild jonkje. Ik wil altijd vaak aan het feestje samen met al die jongens, maar ik ben later wat meer verlegen geworden. Ik ben al heel gauw 2 koppen groter dan de rest van mijn klasgenoten. Een dromerig jonkje, een dremerig jonkje. Bijvoorbeeld, ik ga 1 keer op het kokkenbalveld, dan ben ik altijd een van de slechtsten. En dan hebben we 1 keer gewoon, toen zie ik in de verdedigingsvak. En ja, ik zie wat te dremen in het veld. Toen kreeg ik opeens de bal onspelen van teamgenoten. En ik schrijf toen gewoon op mijn eigen koer in het verdedigingsvak. Dat weer heel, dat wel echt tekenend van dat ik vaak net echt met mijn holle bier vaak ja, toch wel wat dremerig, hè? Ja. Die lietse Meindert, die al muziek dremen? Ben die al met muziek bezig? Ja, klopt. Ik ben altijd wel bezig. Maar ik moet een keer een verhaal. We moesten alle weken op leeskwallen een psalm of gezangsjongen. Dat moesten dan voor in de kloster staan en dan moest je dan zongen. Ik had toen weigeren, want ik woer het net. Nee? Nee, ik ben toen nog net echt een zanger. Nee, hè? En dan moest ik 100 zeg maar, strafregels jongen van de master. Ja. Ja, hier zit er een hoor. Ja. Zie je, daar komt er. Ja. Zie je zo. Dit is een bieske, Ja. lietse rovertjes. Ja. Het is juist wel echt een heel grote bek, zie je dat? Ja. Dus ik kan wel een hele meter lang worden. En wie? De bieske gaat weer om. Voor het eerder. We onderbreken het feestje voor een uitstapje naar het dorp. We gaan naar de Flambeau. De tjerke waar Meindert in zijn bennejaren op snijn kwam. Maar ook het plak waar in Wargeles hier. En Meindert, waar ben je nou krijgt? Ja, in de gereformeerde kerk van Soesterveen. Je ziet hem vroeger altijd als jonkje en ja, tot een eerzoontje in 18. Kijk nog een mooie handdoek. Had mijn ouders ooit doen van de gereformeerde kerk van Soesterveen. Die had ik wel vaak bij optreden, lekker mee zien. Ja. Ik had zijn vestkens naar Soesterveen, dat past er maar binnen toe. Ja, wist. Ja, wist. Maar die dan, vroeger hiest je zo'n kerken in het dorp, terwijl er maar 4.500 mensen woonden. Dus dat is weer wel een per kerken op per bewoner, zeg maar. En hoe zeg dat er hier uit op snijden, man? Hoe ging dat rond daar? Ja, er werd echt helemaal vol. Dan histen alle banken weer bezet en dan vaak ook nog moesten zwol onrukken voor de mensen die ook nog een plakje gaan moesten. Dus dat weer wel, toen werd het echt heel populair nog. Ja.
En we hier een dominee die ik preken in Canada, dominee Hielema. Die is heel populair. We hebben vol vrouwen die hier een foto van hem op de squasje mantel staan. Een beetje een soort dominee Nieuwenhuis-achtige verschijning. En die was heel begeisterd en die wil ook wat nieuwe impulsen aan. Dus had ik toen een gospelband oprichten, de Shalom Singers. Ik ben al wat fans die jonge die toen mij drumstel en gitaar en op het podium staan. Toen voor de eerste keer de Shalom Singers hier speelden, toen hadden de meesten een drumstel en dan gingen ze voortdurend werd zeer uit. Dat werd dan net echt voor van de duivel en de hel, zeg maar, een drumstel. Maar dat wie voor mij als jonkje vond ik het wel heel mooi. Ik zei dat je dan zo'n band had en lekker tegen jongens zien wat versjes vertaald van Bob Dylan en de Beach Boys. Dan met wat stichtelijke teksten. Voor de eerste keer dat ik dan live een drumstel hier en een gitaar en een bas, dat weer wel heel leuk om mij te meisten. En ik al die vleurige jongens en famkes, wie nog een beetje van die hippie kleren in zo'n oren zou, dat weer leuk. En wel inspirerend, dat toch. Ja. En het wagel spelen, is dat vanzelfs je Bob, is dit een wagel? Ja. Als dat je leert? Ja, ik had jarenlang les gehad. Eerst in het biggebouw in de Lanterne hier, dat zit hier naast. En hier keer dan van de cirkelorganist Geert van der Heijden. En had ik eerst diploma's elementair ABC. En op een gegeven moment toen stapte ik op het cirkelwagel. En dan moest je dan inderdaad daarop oefenen. En dat werd wel pittig, want ik ben net zo'n geweldige organist, maar die had het toch heel lang dingen. Ik weet toen al heel lang, het was met de treien. En ik moest een pedaal spelen en dan wie mijn skonken wordt te lang. En toen had ik de metertimmerman, die had toen een paar blokjes eronder timmeren. En dat kon ik met beter pedaal spelen. Prachtig. Ja. Ik ben benieuwd, Meijnerd, nou, dat is bijna wel. hoe die les er nog in zit. De muziek uit de kerken inspireert Meijnerd om zelfs versjes te maken en uiteindelijk het podium op te gaan. Vooral vanaf mijn 16e, toen hier kreeg de geest te pakken. Toen maak ik mijn eigen versjes. Ik hier toen zo'n 2 sporen recorder, dat was gewoon zo'n bandrecordertje. Dan had ik dan een koptelefoon op mijn hol en dan had ik daar een microfoontje aan. En dan moest ik tegelijk spelen en zongen. En dan moest ik dan bij die bandrecorder dan opnemen. Daar had ik de witte wel echt wel verslaafd aan. Dat is toen mij de muziek begon, dus wie dat voor jou een beetje een openbaring? Ja, zeker, want ik ben dus een heel een beetje schuchter verlegen jonkje. Maar toch de muziek koek me echt geweldig uitreden. En voor mij heet mem en ik voor heel veel mensen om jou met echt die ben heel verbaasd dat ik opeens artiest weer versjes zongen zou. En ik ga heel vaak in gewoon leven ben ik wat introvert. Op een podium, dat viel ik me echt thuis in, maar dan dan had ik wel de neiging om dan meer grappen en grauwen uit te halen dan gewoon in het duister te leven. Dus dan, dus het was voor mij wel echt een ontdekking, omdat dat ik dan als jongen van mijn eigen versjes op die manier mezelf beter uitreden kon. Ja. Ja. En dat is wel bijzonder. Ik ken mensen die ben heel extravert in gewoon leven en die moeten dan echt zijn oei aan als ze spelen moeten. Dan hebben ze heel per zenuw en dat heb ik net. Dus ik kan wel. Ik kan gewoon met die praten en dan een paar seconden later ga ik gewoon het podium op. Daar heb je enkele moeite mee. Als je die dobbeke gaat onder, als we krijgt een wasje, haal je maar omheen. Ja. Ja, daar zit er in onder. Nou, dit is een wat groter. Wat is dit voor vis? Dit is een blankvoren. Hij lijkt een heel prat op de ruisvoren. Maar een blankvoren die had zo'n fel oranje eegje. Ja, dat is heel... Eindstandig bekje, kun je hem herkennen. Maar het is echt een hele mooie wel een blauwe gloed erin. Ja. Nou, Meijnerd, ik liet hem wel zwemmen in de Veersterhaven. Ja. Het blankvorentje. Ja. Mooi. Het is weer een mooie
Mooie dagen. Na je weken in Biet, Klaas Jansma. Hier neemt u mee naar Sien Lemmer. Goeie!